Zo, we waren net in het Sint-Vitus-kathedraal. En we hebben zo'n kaartje geboekt. Want we wilden eigenlijk alleen de Old Royal Palace bekijken. Maar dan moet je gewoon zo'n kaartje waarbij je meerdere dingen kunt bekijken, kopen. Want je kunt dus niet alleen voor één ding een kaartje kopen, blijkbaar. Hier in Praag. Dat hadden we gisteren trouwens in het Jodenwijkje ook. We wilden eigenlijk alleen de Old Cemetery bekijken, maar je moest een kaartje kopen voor eigenlijk alles daar. Dus dan heb je ook meteen een kaartje voor de synagoges, maar was prima. Ja, en nu dus alle koninklijke paleizen. En even kijken, wat zit er nog meer bij? Ja, de basilica, kathedraal en volgens mij een paar paleizen wat ik zo zie. Dus ik ben heel benieuwd. Vandaag is onze laatste dag in Praag. Je hebt kunnen zien dat we in het Nationaal Opera dat we daar een rondleiding hebben gehad. We mochten wel foto's maken
maar niet filmen. Dus ik heb de foto's laten zien. En we zijn in het Nationaal Museum geweest. En dat was ook echt heel mooi. Daar konden we wel filmen en foto's maken. Dus dat hebben jullie kunnen zien. Het is volgens mij al 6 uur of zo, geloof ik. 6:15. Moeten we nog even bedenken waar we gaan eten. We hebben laat geluncht, dus we hebben nog niet mega honger. Maar dan kunnen we in ieder geval even bedenken waar we nog gaan eten op de laatste avond. Ja, ik denk dat ik daar ook nog wel wat van beelden van kan laten zien. Misschien dat we ook nog wel ergens lekker een drankje gaan doen wat later op de avond. En morgen rijden we naar Oostenrijk. We wisten nog niet zo goed waar we naartoe wilden de rest van de dagen. We zijn nu 9 dagen onderweg. En we hebben nog, morgen is het maandag en dan hebben we van maandag tot zaterdag nog de tijd om ergens naartoe te gaan. In eerste instantie hadden we een beetje de gedachte om in Tsjechië te blijven. Maar het weer wordt behoorlijk slecht. Heel veel regen en iets van 19 graden. En we wilden eigenlijk de tweede week een beetje relaxen aan het water, een beetje zwemmen. Dus dat gaat hem hier niet worden helaas. Dus we zijn wat verder gaan kijken. Dat ik vind het eigenlijk toch wel jammer. Maar ja, het is wat het is. Ik ben blij dat we niet van tevoren al van alles geboekt hebben, waardoor we dus gebonden zitten aan slecht weer, terwijl we dan toevallig aan het water zitten. Dat zou echt wel jammer zijn. Maar dat is gelukkig niet. We hebben gebeld, echt een klein uurtje geleden, half uur geleden misschien, ja. Hebben we gebeld naar Haus Schuler in Tegendorf. Dat is het zuiden van Oostenrijk. En Laurens komt daar denk ik al vanaf geboorte of zo, al 32 jaar denk ik. En we zijn daar afgelopen 2 jaar ook geweest. Ja, en zij hadden voor 3 dagen plek, dus we gaan daar gewoon naartoe. Voor hetzelfde geld kunnen we wat langer blijven dan 3 dagen. Nu zijn de vooruitzichten 3 dagen, maar goed, dat hebben we wel eens vaker gehad. En dan konden we uiteindelijk alsnog 5 dagen blijven. En anders dan gaan we de laatste paar dagen weer terug een beetje naar boven. Terug richting Nederland en misschien ook wel Oostenrijk of toch Duitsland. En daarna richting huis. Dus we gaan het zien. Alle opties zijn nog open. Ja, we gaan jullie nog meenemen op deze avond. En dan, ik wens je veel plezier met kijken. Na het ontbijt vertrokken we meteen naar Oostenrijk. Het weer in Tsjechië was erg slecht, maar toen we over de grens kwamen bij Oostenrijk was het meteen beter. Is het koud? Nee, valt eigenlijk wel mee. Ah. Heerlijk. Zo eens even een lekker wijntje inschenken. In het hutje. Lekker chillen. Op de tweede dag in Tegendorf zijn we gaan wandelen naar Ronacherveld. Hier heb je een spectaculair uitzicht.
hebben we een kort rondje rondom het meer gelopen. Verder hebben we aan het water gelegen en in de avond hebben we met andere gasten een drankje gedaan. Vandaag is helaas onze laatste dag in Teggendorf. In de ochtend gingen we naar de weekmarkt en de rest van de dag hebben we aan het water gelegen. Na het avondeten zijn we terug naar Nederland gereden.